Zo je weer uitzwaait door je dochter. Start. Nou, dat maakt weer wat langer even die. Het is natuurlijk snij, dus het is hier helemaal uitgestolen. Hij komt uit te morgen zelfs. Ja. Ja, Schwangal, daar staan we. En de Radfahren, dat kan man ook hier. Ja, dat was toen net, hè, humor? Nee, dat is jammer. Mooi. En ze zei mijn politie, die zei dat ik een hinderoverheid, maar nee, zo. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jaren joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jaren joggen. We hebben alles in de kastjes. Zo je weer uitzwaait door je dochter. Nou, start al lopen. Moet ik mee? Dan kun je net zo erbij. Op een vlag. Nou, doei. Weet je, hè? Doei. Ik ga straks een lijstje met to-do. Nou, onderwegs. We gaan Innsbruck hebben we erin te staan. En die zullen we verder komen. Laters. Ja, hey, hoi. En wat leuk dat je bij zorgen naar je op paard. Ja, zomervakantie 2026. En inderdaad, Innsbruck, daar gaan we in een routeplanner. Nou, zoals ik al zei, we zullen hoe ver dat we komen. We gaan in ook op het dik, dus een mooi ritje. En onderwijs treffen we Mark en Klaske nog even. Ja, daar gaan we mee afsprutsen natuurlijk. Die zijn op een rondreis van hun vakantie. En wij zijn op een hinderreis. Even een tussenstap voor lunch. En raden eens wie we daar tegenkwamen. Wat een toeval. Leuk om Benno en ik er nog even te hebben gezien. Nou, ik heb er een plakje van. Is dit wat nou? Maar deze auto's die gaan je razen bij, dus dan komen een eindje op. Er komt een oud mannetje komt naar je staan en die zegt, oh jongens, je hebt een keer nog staan. Maar nou, we moeten hier volgens de geleerden op een peel betalen. Oh, hier zit er, ja. Nou. Dus even zien wat dat 24 stoen en dan 12 euro. Contactloos betalen. Zullen we dat eens even doen? Start. Huh? Dat begint wel goed, die reageert net. Start. Emergency. Nou, dat maakt weer wat langer even die appje. Nou, dat voelt uit het knapje moest alleen hebben, het voelde erin drukt.
Maar we staan mooi bij een stukje water. En aan de andere kant ben trouwens al hier camperplakjes. En die zullen wel leuk uit, je. Dus even een keer lozen. Dus eigenlijk niks aan de hand. Zodat we waterhelly en waterlozen. Dat is mooi. En wie als ik hier doe dat camperplak erin, is het voor je misschien een mooi moment om even te abonneren als je hem dat nog net hebt. Dat kun je hier, rechts onderin. Het kost het niet en ze krijgen hem iedere keer dat er een nieuwe vlog online komt, even een seintje. En als je hem dan ik voor dadelijk even een toempje doggen, dan word ik wat beter voelen op YouTube. Want ik ken er nou wel wat abonnees bij ha. Nou, ons af hier de huishoudelijke mededelingen. En door. Zullen we wel in de camera, maar een stukje beter hier. Nou, politie hier al liep me zet zeuk. Als het wel zo zit, kan een biertje. Dan is de vakantie officieel begonnen, denk ik. Het kaartje even op het ruit. Had dat gewoon Jelverzoon mij weer staan. En dan hoorde een nijkaartje gegeven. Nou, daar hebben we wel mooie plakjes hier aan de andere kant. Ja, dat is heel wel. Voor een keer nacht langer staan. Ja wel. Nou, mooi plakje in het kaart. Die zijn eigenlijk wel lekker. Dan, 12 euro. Ja, Koop je. voelt aan hè. Ze maakt het eruit en dan zie je een dapje. Daar staat er. Nou, laters. Is vakantiebiertje. Cordaat. Nou, dat prijs meestal als 30 jaar. Maar Ja. ik maak toch ergens op bezuinig, you know? Ja, inderdaad. 12 euro overnachting, dus ja, dan maar onder Cordaat. Ze krijgt Mark en Klaske nog even troffen onderwijsje heen. Dus dan gaan we even een hapje meten. Meet and greet. Meet and greet, ja. En wie dat? Waar? Ja? Op de 33 tussen Dat ben ik wel even vergeten. Halsburg-Noord. Oh. Halsburg-Noord. Dat is alweer 4 euro een lijn. Nou, het is nou in ieder geval een kwartier verzonnen, dus we gaan niet hier een van uw drankje en dan Aan hapkieten. laters. Zullen we even zien wat de benzine gekost heeft? Schrik je nou al? Het is nou duurder dan in Nederland vaak zelfs. Nee, de diesel 216. Die in de honderdste. 216. Het is natuurlijk snij, dus het is hier helemaal uitgestolen. Maar dat staat maar even niet. Is er een staart om het warm?
Hij komt uit te moren zelfs. Ja. Ja. Nou, ze gaan hier al afsnijden, hè? Had er hiervoor, had er stien, ja. Ja. En door. Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Right. Moments pass, make this one count. Untied, you're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out. Deep underneath all the laser, your doubts. There's a heart gone out of rhythm in despair. Held underwater, fine for air. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around. Ja, Schwangau, daar staan we. Und Radfahren, da kann man auch hier. Ja, leuk hè? Hey, we staan dus in Duitsland, hè? Maar juist de voetbalwedstrijd even zien. Ja, Argentinië, Spanje en Spanje had won. Ja, in ieder geval die Messi net. Zullen we commentaar op krijgen, denk ik? Want dan ben ik wel meestal niet van Messi binnen vanzelf. Nou ja, ik net. Dus, maar wie steer dus, we ben juist al omgekomen. Nou, juist de midden even te fietsen west. En wie gaan naast hem weer te fietsen. Want juist de midden weet me heel kwart. Het waar, ja, het is wat bewolkt, maar echt wel lekker eigenlijk. Dus al trouwens nog wat daar is er wat helemaal geen bewolking meer. Nou, en ja, ik had de bril op. Dat werkt toch een beetje beter met hen wasje en met wordelijk scale van misschien worden we wel oud. Hè? Nou, de politie die is even met polar steps ondergaan. Dus die had helemaal werk mee. Dus zullen we even zien of we haar in beeld krijgen. Ja. Ja, daar zit ze, hè. Nou, de polar mat er natuurlijk op, dus fietsers zijn onder lader. Dan kunnen we aan op paard fietsen. Maak eens er een mooi verhaaltje van. Het wordt al wat lang. Oh, het wordt al wat lang. Oh, dat wordt zo'n Erna-step. Nee, die zit er volgens mij maar. Ja. Ja, dat was toen net, hè, humor? Nee. Nee, dat is jammer. Nou ja, dat is meer jammer voor mij. Elk zien. Gebrek. Ja. Ja. Ja, weet ik niet. Oh, nou. Later. Ik krijg een prachtige routefiets. En we zitten hier op een plakje waar het helemaal geen uitzicht haast. En een bulte grens voor is. Dan kun je Zit helemaal, wel in een mooie zin.
Dan kun je wel even stappen. Ja, naar de hele route in de zetten. Nou ja, Nou, dan geven we nou weer een open plakje op zietje. en 10 meter verder of zo. Ja. Nou, in ieder geval wel wat joggen, ja. Oké, Zo die, next. dit is net het mooiste. Een heel veel van die bankjes zit altijd in het skaat en dat vind ik jammer. Ja, maar wie had ze krijgt bankjes, jongen. Die weer helemaal in de middel of die open. Oh, nou, dan mag het wel oké, zei ik. Dan Ja, ik bepaal het net, hè. Nou, we fietsen nu is weer. wel suggesties, ja. Dan bepaal ik het wel. Ja. Nou, we gaan naar bal in de fietstas. Eerst maar een stukje fietsen. We gaan ooit nooit wat bij ons. En nou, wol. Maar dit zit hier aardig mooi, hè? Ja, ik juist eigenlijk. Voor die, dan die bult grant. En de Wieskirche. Wies krijg je? Wies? Ja, Dat zou- Wies of Wijs? weet ik net zo allemaal zien. Dat staat er op die planner. Nou, even net. Ik wil die administratie in de war, hè? Ja, ben we. Wieskirche. Oh. Nou, dat is hem. Ja, kijk. Ja. Alweer. Rook je ook naar kei. Wandelen bukken. Ja. Nou, broodje, dan kunnen we terug. Riemvast. Het zal heven. We gingen op paard. Nou. Stek bal achter de keren. En dan op naar de Wijskirche. Ik ga daar even zitten, denk ik. Wieske zei dus dat het de Wieskirch weer. En dan namens de Wijs. Wat zei ik correct? Wies. Oh ja, Nou ja. Geheugen weer door het water. Wieskirche. Ja. Nou, rustig maar, hè? Ik, weer, ik denk dat een minuutje fietsen is. Nou, dan gaan we even zitten. Oh, ik denk het net. Nou, door. Maar ik zie dat ik erbij horen kan. Dus speel uit. Nou, en dan ging je lunchje Och, heen, maar ze zien. broodje gewoon eens in. Ja, we gingen je broodje met kroket hakken. Zit wij hier jongens, een goed keer broodje. Ach, perfect geregeld. Een groot parkeerplek, al je mensen. Nou, let maar. Dit is wel heel mooi.
Mooi. Mooi tjerkje. Nou ja, we hier in ieder geval mooi even zetten kunnen. En een wijsbier erbij. Nee, nee, nog niet meer. Straks waarom ze nog even op een terrasje zitten. Of bij de camper. Terrasje? Ja. Nou, maar nog een paar kilometer dan zullen we een pauze hebben. Nou, laters. Dit gaat vrij steil omheen. Dit is een peel. En ze zei, mijn politie die zei dat ik een hinder vast. Maar nee, zo. Dat is een selfiepunt. Ik eerst de camera inzetten. Nou, dat doen we. Welke kant maakt er dan uit? Die kant, hè? Ja. Nou. Nou, dat is niet negen. Zet hem erin en dan telt het 10. Fiets aan de kant. Dat heb ik helemaal in. Compositie. Nou, het eentje wat ouder, die fietsen die gaan aan versouwen naar beneden. Wist u dat maar? Nou, er zitten een paar puntjes op. Ik denk, daar zit 5 op meer onder. Ja, ja. Dus dat is techniek en En ik. Timer. 4 zit erop. 5? Hier maar nog 5 kleer staan. Ja. Kom ik naar huis toe. En lachen, hè? Heel lachen, lachen. Is dit een goeie plak? Dat is een heel mooi plak. Maar we maken een selfie van u. En Ja? die camera er net bij op had. Nee, weet ik, maar die doe ik nog aan voor. Dus die gaat no voor. 5, 4, 3, 2, 1. Nou. Zien wat dat worden is. Oh, joh. Mooi. Geweldig. Buikje naar voren. Oh. Doe ik? Nee, do. Hij is echt zo'n balletje. Hij is in buik naar voren. Oh, maar dan, ja, dat is juist mijn spieren. Ja, die is juist net. Nou, dit maakt wel naai. Ja. Mag ik mijn buik inhouden? Net een boot, want het zit eigenlijk dringen. Nou. Ik zet de camera wel even uit, dan wordt het mooier, denk ik. Is het leuk? Ja? Zit er nog? Ik denk het wel. Maar het is Och, jong. Nou is juist echt mijn spieren. Ja, nou wel. Nou. Gelukt. Nou, we zitten behaald. 24 kilometer hebben we die in. Dus de rest nog even. 51 of zo hebben we er in totaal, toch? Ja, belangrijk. Nou, we gaan ook even naar huis, hè. We gaan. Niet meer geradeaus. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle
sjoggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. Een keer op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle je sjoggen. We hebben alles in de kastjes. I'm out of here. Okay, see you later. Bye bye.